na de verkiezingswinst van de PVV nu een kabinet met de PVV in het hart van het landsbestuur. Maar wat een ongelofelijke bende heeft de heer Wilders de afgelopen tijd gemaakt van zijn personeelsbeleid. Een aanfluiting, een blamage. Meerdere mensen die hij voordroeg als verkenner of als kandidaat premier of als kandidaat bewindspersoon moesten het veld ruimen voordat ze überhaupt waren begonnen. En wat mij vooral opviel is dat de heer Wilders op die momenten niet ging staan voor zijn eigen mensen. Dat hij ze vernederde. Verkenner van GOM die moest stoppen vanwege een fraudeonderzoek werd met een simpel tweetje afgedaan. De heer Markushouwer die niet door de AIVD-screening kwam werd met een valse tweet afgedaan. En wat zegt dat over de wijze waarop de heer Wilders zich de komende tijd zal gaan verhouden tot de belangrijkste personeelskeuze, namelijk de minister-president? Nou, voorzitter, ik denk dat wij dat op een fatsoenlijke manier hebben gedaan, iedere keer. Dat sommige punten inderdaad niet de schoonheidsprijs verdienden. Hoe het is gegaan van de heer Van Strien tot anderen, ja, dat kan ik niet ontkennen. Soms, als je iets niet wordt verteld, dan kan je dat ook niet van tevoren weten, al heb je het gevraagd. Dus dat is zo. En hoe ik mij verhoud tot de nieuwe minister-president, dat is op een duale manier zoals het hoort. Natuurlijk, de minister-president zei het al, toen hij de regeringsverklaring voorlas, is hij gebonden en voelt hij en zijn team zich ook gehouden aan het, zou ook anders moeten zijn, aan het hoofdlijnenakkoord. Maar in die uitwerking en anderszins zullen wij ook de vinger aan de pols houden. Ik zal er zo nog wat over zeggen. Maar wij leven in een duaal stelsel. Dus wij zullen als fractie, waar we de ruimte hebben, en datzelfde geldt voor het kabinet, de ruimte nemen als het bijvoorbeeld gaat om zaken die niet zijn afgesproken. Dat is het mooie van dit systeem. Dat is het mooie van het extra parlementaire kabinet. En dat zullen we ook doen. Dus ik verheug me op een goede, misschien soms stevige, maar altijd vertrouwenwekkende relatie met de nieuwe minister-president. Nou, voorzitter, ik ben erg benieuwd of dat zo gaat uitpakken. Want terwijl de heer Wilders zegt dat is misschien niet altijd netjes gegaan, zakte hier iemand in het PVV-vak bijna door zijn stoel heen, omdat hij dit niet zo heeft ervaren in de samenwerking met u. En we zagen u ook vorige week allerlei beloftes over een basislijn die helemaal niet zwaar bleek te zijn. We gaan wat minder twitteren. U heeft de afgelopen weken weer lopen spuien op dat social media platform. En dat zegt wat over de ruimte die deze minister-president de komende tijd gaat krijgen. En met alle respect, die regeringsverklaring zojuist was het voorlezen van een simpel boodschappenlijstje. Van het kwartet dat u de afgelopen tijd met z'n vieren heeft gedaan. Totaal gebrek aan visie die daarachter zit. Dus welke ruimte, vanuit welke normen en waarden mag deze minister-president straks handelen? En welke ruimte neemt de heer Wilders om vanuit zijn stoel op zijn Twitter-account daar de hele dag commentaar op te leveren? Want als hij dat blijft doen, voorzitter, dan is deze minister-president niet de leider van ons land, maar de marionet van de heer Wilders. Nee, deze minister-president is absoluut niet de marionet van de heer Wilders. En ik ga ook niet over wat die minister-president mag doen. Dat is al een belachelijke vraag om aan mij te vragen wat de heer Schoof als minister-president mag doen. Daar gaat hij zelf over. En ik, net als u, als Kamer, controleer wat hij doet. En als ik wil twitteren, dan twitter ik. En daar gaat ook weer helemaal niemand over, behalve ikzelf. En de minister-president gaat over wat hij doet. En natuurlijk zijn er afspraken gemaakt. En mocht het kabinet iets doen wat in strijd is met die afspraken, dan zullen we het kabinet daarvoor ter verantwoording roepen. En mochten wij iets doen wat in strijd is met de afspraken, dan zullen mijn partners hier van de drie coalitiepartijen, maar waarschijnlijk ook het kabinet, ons tot de orde roepen. Zo werkt het, zo hoort het te werken. Vrijheid in verbondenheid, dat is hoe het werkt. En voorzitter, er zijn afspraken gemaakt, maar er zijn over heel veel onderwerpen geen afspraken gemaakt. Nou. En ik weet één ding zeker, ook vanuit mijn ervaring als minister, morgen is de wereld anders. Morgen zal dit kabinet keuzes moeten maken waar het hoofdlijnakkoord geen antwoord op geeft. En dan is de vraag hoe u zich daartoe gaat verhouden. En de afgelopen maanden laten zien, u heeft een spoor van vernieling achtergelaten op uw personeelsbeleid. En dat belooft weinig goeds voor de ruimte die de heer Schoof gaat krijgen om zijn baan goed in te vullen. Nee, voorzitter, dat is heel simpel. We hebben afspraken met elkaar gemaakt in het hoofdlijnenakkoord. Daar zullen wij het kabinet aan houden. Daar kunnen ook onze coalitiepartners ons aan houden. Die voeren we uit. De PV is goed voor zijn handtekening en loyaal aan dit kabinet. Maar waar iets niet is afgesproken, en dat is nu al het geval, dat er zaken niet zijn afgesproken, buitenlands beleid voor een groot deel, er zullen nog nieuwe dingen komen. Ja, zult u het onversneden PVV-geluid horen? Wend er maar aan. Dan gaan we niet rekening houden met de gevoelens in het kabinet. Dan gaan we voluit onze eigen lijn hanteren.